Beste abonnee, het is een beetje een vreemde manier waarop ik jullie nu te woord sta. Maar het zijn dan ook vreemde tijden. Terwijl de zon schijnt en onze parken er geweldig bij liggen, loopt hier geen mens rond. Ik ben hier samen met een aantal collega's iedere dag. En mijn hart bloedt als ik door onze dierentuinen loop. Zoveel moois voor jullie bestemd, ligt er momenteel doelloos bij. We houden nu op een andere manier met jullie contact, via sociale media. Met filmpjes, met vlogs van onze verzorgers, met foto's, met leuke spelletjes voor de kinderen. Het is nu eenmaal wat het is. En het is nu onze taak om deze dierentuinen zo ongehavend mogelijk door deze periode te loodsen. Want de crisis kwam voor ons bedrijf op een heel erg slecht moment. Niet alleen aan het einde van de vrieslatende winterperiode, maar ook aan het begin van het abonnementenseizoen. En aan het begin van de paasvakantie en de meimaand die daarna komt. Traditioneel de start van ons seizoen. Dus toen de crisis uitbrak, moesten wij snel en drastisch handelen. En dat hebben we ook gedaan. Meer dan driekwart van onze medewerkers zit momenteel op volledige tijdelijke werkloosheid. En we hebben fors gesneden in de kosten en we voeren vandaag alleen nog de noodzakelijkste investeringen uit. Maar er zijn natuurlijk grenzen aan wat je als dierentuin kunt doen. Want er zijn natuurlijk nog altijd de dieren en die hebben nog altijd onze beste zorgen nodig. En dan sta je als dierentuindirecteur machteloos. Want de kosten van voeding en zorg voor onze dieren blijven hoog, maar tegelijkertijd kunnen jullie abonnees niet ten volle 365 dagen genieten van jullie abonnement. Een moeilijke oefening. En daarom vraag ik jullie steun. Steun voor onze dieren, steun voor onze prachtige parken, steun voor onze medewerkers, die ook nu nog vandaag de allerbeste zorgen aan onze dieren geven en dat nog altijd met evenveel passie doen. Ik hoop dat ik op jullie kan blijven rekenen, nu en in de toekomst. Wij denken aan jullie, dat is in ieder geval een feit. Bedankt voor jullie steun. Hou het gezond, zorg goed voor elkaar en hopelijk tot gauw. Afspraak in de dierentuin.